Mijn middelbare school was een zeer streng nonnencollege. Wat ik daarvan heb onthouden was dus dat het zeer streng was. Heel conservatief, redelijk enggeestig of narrow-minded. Wat is de vertaling daarvan in Nederland? Bekrompen. Bekrompen, ja. Redelijk bekrompen. Wij hadden ook allemaal een heel saai uniform aan. Je mocht niet op het gras zitten, je mocht niet dit, je mocht niet dat. Je kon daar natuurlijk heel makkelijk rebels zijn. Als ik mijn haar verfde, dan moest ik bij een directeur komen. En dan schoor ik het allemaal af en dat was het nog erger. Wat er goed was aan die school, was dat ik daar heel goed talen heb geleerd. Dus op cognitief vlak was dat een heel goede school, is dat nog altijd. Maar qua mentaliteit stond dat niet echt in de wereld van toen, en ook zeker niet van nu. Vlak na het middelbaar ging ik naar Herman Teirlinck en dat verschil kon niet groter zijn. Dus mixed feelings. Eerder niet voor herhaling vatbaar. Ja. De J1000 Old School is een groot tweedaags onderwijscongres met zoveel mogelijk zesdejaars uit alle onderwijsgroepen van Vlaanderen en Brussel. Check www.j1000oldschool.com en doe mee.